ode aan een bijzondere kunstenares in Raad. Voor Ik Ben Benijd is uw panel alle dagen op zoek naar cultuur in Friesland. Nou, dat is de groot verbouw aan de bank. Weet je hoe dit zit? Gooi je deze kant uit met te lezen. Ja. Ja, Lost Chair, Lost My Shadow staat er. Ja, dat is een psychedelisch plafond ligt het wel. Ik kreeg dus vroeger de jaren 60 en had ik allemaal van die dingen. Dat was helemaal draaien van. Nou, als ik hier naar boven keek, werd er beroerd van. Weer het de kunstenares denk ik zelf op een buik in het zand leidt of in het beton. Ik denk dat dit allemaal van een verschil is. Ik kijk altijd zo van, kan ik het thuis ook ergens neerzetten? Nou, dit kan ik hier thuis nog wel neerzetten. Die andere trouwens is nou mooi. Dit zet ik zo thuis neer. Ja, dit is wel een mooi ding. Het is ook wel zo'n tekst in zo'n balletje kleur en dan krijg je even een tintje lichter. Ik ben Klaas. Ik ben G. Mag je wel eens wat vragen? Wie heeft dit allemaal gemaakt? Dit is allemaal werk van de kunstenares Irene Verbeek. Ieder jaar is hier een hele nieuwe expositie van werk. Maar dat oerka daar op dat hek, wat is dat? Wat betekent dat in vrees? Het bestaat uit het woord oer. Nou, en dan komt de K. En dat is de K van de kunst, van de kern van de dingen, van waar het eigenlijk overal het hele leven om gaat. Ja. Vandaar oerka. Ja, op zo'n manier. Ja. Ja, het mooiste werk zit echt in dit boek. Dit is veel mooier dan wat hier hangt. Zo'n spultje is wel. Dus eigenlijk kunnen we dit beter maar met de huis nemen en dan hebben we de tentoonstelling thuis. Want dit is ook een pracht. Ik heb een paar dingen zien die wil ik zo met naar huis nemen. Maar ja, er is niks te koop. Dus dan ga je met lege gaan naar huis toe. Nou, ik heb een paar foto's gemaakt dan. Wat zeggen ze dan? Gelukkig hele foto's nog.